Er ligt nergens op, die man die net. Nee, die mag onwijzig opvolgen van de bewakers die hier omrennen. Om jou van Johan komt de 21-jarige Verweter op de Ljouwterdijk bij Hovert. Die wil terug naar Verwert. Die dijk is jongens niet zo'n aansletten vanwege werk aan de dijk. Daarom is de man van een 34-jarige verkeersregelaar net door de dijk. De Verweter wordt leuk en riet de verkeersregelaar aan. De politie gaat daarom uit van opzet in. Daar lijkt het al hier wel op. We moeten dat in principe nog uit de verklaring van de man jaren. Maar zodat wij de tjoegen hebben en zodat wij de aangifte van het slachtoffer, de 34-jarige verkeersregelaar hebben, lijkt het opzet, lijkt het wel de voorhand lezend. De Verweter wordt een skoft letter terug de oren verkeersregelers en een politieman aanhouden. Die zit nog heel tijd vast op het bureau. De man kan aanklagen worden voor poging tot zware mishandeling of zelfs deerslag. Je moet zo rekenen. De bestuurder, de 21-jarige bestuurder, hier stap je kennen. Hier gewoon net terugzetten moeten. In dit geval gaat hij dus vol terug. Hij jouwt gas, maakt de man op een motorkap. Hij zet zijn zinnen terug en vervolgens komt die man te vallen. Hier wil volle ernstiger oorredenen kennen dan dat nou het geval weer. Dus het is gebruikelijk dat dit zo terug in eerste instantie te lasten wordt. Wat het Openbaar Ministerie dan doet, maar beoorwacht zien. De verkeersregelaar is uiteindelijk met de skrikvrije kaam zijn verwoeningsvolle taal.